beelden die het iPop typeren. Pilske erbij, wat heel weesje en vooral gezellig. In en om Dwarpshuis de Mande bij de sportvelden van Nijlaan worden vanmiddag de laatste zaken op water gebracht voor de jubileumeditie Nomanje. Wij zijn bezig om de laatste tie-rips vers te maken en de backdrops ophullen en dan lezen we eigenlijk voor op schema. Wat is er oorzaak zo in? Dat we 24 hier bestaan, dat is sowieso oors. We hebben 2 extra podia daarom, maar 24 bands. En daardoor kunnen we nog breder programmeren en beter zien wat de Friese muziek heeft dan dat we eerder in hebben. Daar zijn we heen, Thomas hier bekend. Ze zijn we aan de iPop, want hij speelt een band. In 1980 zette iPop mijn handje vol bands uiteen. Wie in betingst, artiesten moesten spelen in het Friesk. Zo wie het doet, en dat is nou nog zo. Het festival groeide uit naar het podium van de Friestalige muziek en een meitidsfeest voor de jeugd uit de Grijthoeken. Nou, elke keer bloot de jongere generatie die bloot komen. En de oudere generatie ik. Dus ja, dan krijg je zo'n prachtige mengelmoes van jong en oud terug elkaar heen. En dat houden we met de programmering ik echt rekening mee. Het festival is op een paar 100 kaarten nij zo wat uitverkocht. Dat betekent een liedse 3000 mensen die het Peerskemandje Del komen voor onder andere die 2, mij band, de Hoenekop en Pieter Wilkens. De organisatie pakt uit. Zij is er nou ook een boetepodium. Puur als festival ben wij weer hartstikke zoen. Het wordt wat dreger. Nou ja, we weten dat de bleskeparkaties bij hem heen gaan bij stemra hebben we extra betalen. Dus daarom ben ik blij dat we dit hier maar festivalstypes werken kennen. En dat hebben we eigenlijk voor het eerst in de geschiedenis dat we het op die manier bezieken om de kaartjes zo leeg mogelijk te houden. Ja, die us als festivalstypie en die krijgen daar een stukje PR van waarom. Maar editie 26 komt er ook wel. 27, 28, 29, 30 ik wel.